terwijl ik al eerder had aangegeven, ik wil ook mijn eigen moment kiezen. Maar ja, Jan Willem komt hier al veel langer dan ik. Dus ja, er is wel een zekere hiërarchie in opkomst, denk ik. Dat heeft niks met man-vrouw te maken, toch? En daar had ik nog niet eens aan gedacht, dus dan zal het wel niet, nee. Ja. Nou, in de kleine uurtjes kun je je heel eenzaam voelen en daarover het volgende. Oude lente met jonge klaren. Verdrinkend achter ramen, het aquamarijn van de stad is donsblauw in de avond. Zwart ijzeren bomen vormen tralies in het achterhoofd en stamgasten zijn strenge leermeesters in het kapseizen aan de toog. Ze zoeken ook maar een plek om voor het leven te schuilen. Je bent al blij dat ze je niet overhoren in vloeibaarheid en opgaan in de menigte is een zachte dood. Het eenzame uur ver vooruit en de tijd een zee waarin je moeiteloos boven water blijft tot het tikken van de klok hoorbaar wordt. De oude kraaien krassen nog en laten ouderwets hun nummer achter, waar kuikens tegen de glazen tiktokken en de chatbot met vloeiende ijver hun levensverhaal schrijft. De nacht is piepjong, maar de lente is oud en heeft groeven in het gezicht die door de jonge klaren worden gladgestreken. Het gemis lost op in glasachtig glijlicht, de deuren van het bewustzijn vallen dicht, de cipier van het hart verwijdert zich met je rinkelende gedachten. Nu kun je alleen maar afwachten in die tranentrekkende kerker van je zielenpijn. Je hoort stemmen ruisen, gaat op zoek naar wrakhout, treft enkel het riet aan de oever van de dag aan. De volgende. Ik vond het een moeilijk thema. En ik had ook moeite om gedichten bij het thema te vinden. En dus toen dacht ik gisteravond, laat ik nog iets schrijven daarop. Maar dit is ook nog een beetje werk in uitvoering wellicht. Tweeling. Ik was de framboos, jij het ijs, ik de kers op jouw slagroom slobberend zachte ondergrond die om zijn glazuren textuur van jou toefrolde. We waren de draad en het wiel waarmee ik de woorden weefde die ons kunstwerk een lichaam moest geven. We waren strafslavisch en guur Hollands om onze inborst een klankkast te geven. We waren loom en laks en vol een ijverige nijverheid om het geluk te laten rondzingen. We waren glijlicht en schaduwval om het portret diepte te geven. We waren de inkt en het grafiet om het papier een ziel te geven. De dag om te dromen, de nacht om te wachten en het schemerige tussenuur om op apengapen de goden te verzoeken om meer. We waren de wanhoop, de huiver, de rilling, het zweet, bloed en tranen, de beslagen ramen, ademdampen op de glazen, de flakkerende zon achter glas, de wit weggetrokken maan aan de zoldering. We waren alles en niets tot ook dat weer vol werd. Nu is het hart een graftombe waartoe ik geen toegang heb. De muze zegde het verbond op. Sindsdien heb ik geen enkel gedicht meer geschreven. Maar ja, dat is fictie, want er volgt nog een laatste gedicht. En dat gaat over heel iets anders. Iemand die wellicht een Don Quixote tegen de elementen is. Caroline. Ze tooit zich met mouflons op haar sjaal en schrijft een dieet van grutjes en bonen voor. De enige goede wolf is Midas, want hoewel een booswicht is hij er nooit in geslaagd om zijn tanden in de biggetjes te zetten. Al het vlees is voor ons. Hoe durft die onverlaten schobbejak dat voor onze neus weg te grissen? De arme mouflon hoort in onze mond. Of het leed van veehouders is niet te overzien. Alweer zoveel schapen in Renkum afgeslacht. Er wordt genocide op onze wollige nationale kwezel gepleegd.
De minister wil het onderzoek van de Raad van Dierengelegenheden afwachten, maar zij wil geen brede dialoog, nog opvangplek voor de vreedzak die moeder opat. Oma was het, geloof ik. En heeft geen begrip voor encounters met deze moordlustige exoot. Ze ligt wakker van een toekomst, beheerst door jankende weerwolven en beheerd door tandeloze tweevoeters. In naam van de boer moeten we ze afschieten en een hek om ons land zetten. Anders rijdt Caroline er zelf met de tractor voortvarend overheen. Caroline Heij. Het is pauze.